marketing, maar vooral over neuromarketing. Want wat ik net zag op de slide, aandacht voor de klant. Maar de eerste vraag die een marketeer dan heeft, wat wil die klant? En dan probeert hij al 100 jaar, probeert hij daar een idee over te krijgen. Met marktonderzoek, met consumentenpanels, met gesprekken onder elkaar, met het onderbuikgevoel. In ieder geval welkom in de wonderenwereld van neuromarketing. Dit is een MRI-scanner, daar is het eigenlijk allemaal mee begonnen. 2000, 2005, 2007 en ontwikkelingen gaan heel erg snel. Wat doet zo'n ding? Als je ergens over nadenkt, dan wordt daar energie verbruikt in je brein. Daar moet energie naartoe. Glucose, zuurstof, suikers. Dat doet het bloed. En het bloed reageert magnetisch. En dit ding is eigenlijk een hele grote magneet. Dus we meten de doorbloeding van het brein en kunnen zien wanneer iemand waar aan denkt. Er zit een projectiesysteem in. Dus we kunnen van alles laten zien. Filmpjes, verpakkingen, logo's, merken. Proposities, eigenlijk alles wat je maar wilt. En wij nemen zo'n slordige 500 miljoen beslissingen per dag. Dat zijn zo'n 6000 per seconde. Een beweging, eigenlijk alles. En dan hebben we het nog ineens over ademhaling of hartslag. Dat is alles waar je bij kan. Wel of niet een stapje maken, wel of niet iets zeggen, wel of niet een toets intikken. Alleen al het intikken van een toets zijn zo'n 7000 beslissingjes voor nodig. Dus ons brein heeft daar wat op verzonnen, want als je je daarvan bewust zou zijn, dan werd je natuurlijk de plek knettergek. Ja, dat is helaas niet anders. Dat was natuurlijk schrikken toen de wetenschap erachter kwam. Eerst wilden ze niet geloven. En toen riepen ze nog, ja, misschien is 5% van de beslissingen dan wel bewust en wel. Maar het lijkt het niet te zijn. Het lijkt alsof ons brein beslissingen neemt, ons onderbewustzijn dat klaarzet. En dat je daar dan met je bewustzijn nog even een klap op kan geven. En voor marketeers zijn er drie belangrijke plekken in het brein. Veel over geschreven marketing, nu kun je het zien. Drie belangrijke plekken, die wetenschappelijke namen moet je maar vergeten. Ventromediale cortex, daar worden emoties verwerkt, daar worden emoties versterkt of juist onderdrukt. We hebben spiegelneuronen, een aantal primaten heeft dat, de meeste primaten, maar mensen hebben dat in overgrote mate. Wij zijn heel erg afhankelijk in ons overleven van sociale interactie. Empathie wordt daar bestuurd. En dan hebben we iets heel bazaals, heel diep in het brein, ook honderden miljoenen jaar oud al, ons beloningscentrum. En ons brein doet niks als het beloningscentrum niet aangaat. Energie is altijd schaars geweest, voedsel is altijd schaars geweest. Ons brein gebruikt een slordige 20-25% van de energie die we tot ons nemen, wordt gebruikt door ons brein geregeld. Prijspijn, pijn in de portemonnee bestaat. En hoe meer dat aangaat, hoe meer het pijn doet. En dan gebeurt er een soort van afweging in ons brein en dan gaat die prefrontale cortex meedoen. En als die aanging, zag Knudsen in zijn eerste onderzoek voor 65%, op dit moment zit Knudsen al op zo'n 80% zekerheid, kon hij van tevoren voorspellen waar deze mensen mee naar huis gingen. Dus dat... En als je begrijpt hoe dat zit, hè, als je weet hoe die drie samenwerken, die spiegelneuronen met het beloningscentrum en, en de processen van emoties, dan maak je campagnes als dit. Hallo, you are George Clooney, aren't you? Yes, you will. Ons bewustzijn weet natuurlijk wel dat George Clooney is en een acteur. Maar ons onderbewustzijn denkt hele andere dingen. Ons onderbewustzijn die de vrouw denkt, want het is George Clooney. Vrouwen willen hem hebben, mannen willen hem zijn. Dus de vrouw, George Clooney, weet ik ook, George Clooney. En die George Clooney die gaan ze niet laten acteren zoals Tineke Schouten, maar die laten ze doen wat hij altijd doet, dat is vrouwen versieren. En dat mislukt. En de vrouwen denken dan, ik heb vanavond nog kans om met George een kopje koffie te drinken. En kerels denken van, het kan er best overkomen. Alle spiegelneuronen staan dan aan en dan komt er een beloning. Dat kopje koffie. En het is niet warm, zwart vocht wat je ook kan denken. Nee, het is prachtig mooi gefilmd. Het is eigenlijk de troost voor die mislukte verovering. En die troost is zo groot dat als er een volgende mooie vrouw komt, dan heeft hij liever dat kopje koffie dan die vrouw. En er wordt ingedronken, er wordt van tevoren het merk bekendgemaakt en niet aan het eind. Het merk doet de hele tijd mee, knap gemaakt, neuromarketing inzichten gemaakt, campagnes. Langzaam maar zeker zijn er reclamebureaus, ons eigen bureau waar ik een beetje afstand heb genomen, want anders word ik een soort van wc-ent die wc-ent adviseert. Dus, maar die leggen mensen, die leggen verschillende muziekjes onder de scanner bekijken we. Acteurs worden bekeken op hun betrouwbaarheid. Hè. Er is een Oral-B tandarts. Ja, wij kunnen zien of die als tandarts wordt vertrouwd, zo'n man. De professor zei, ja natuurlijk, loterijen.
Mijn bewustzijn, die denkt dat ik nou na 25 jaar met de staatsloterij, die denkt dat ik echt een keer aan de beurt ben. Daar heb ik recht op na 25 jaar. En mijn bewustzijn zegt ook, want ik geloof namelijk dat er een loterijgod is. Dus ik zeg hardop tegen iedereen dat als ik 10 miljoen krijg, geef ik de helft weg. En dan hoop ik dat er iemand zegt, fijne vent. Maar ons onderbewustzijn, die weet natuurlijk al lang dat er nul kan. Je koopt ingecalculeerd verlies. En dat doet heel erg pijn. En als er veel pijn is, die twee zien we met elkaar vergelijken. Als de discussie, wat een beetje de prijspijn is, aanstaat, dan zie je die value of vertrouwen heel erg laag staan.